We zijn weer op door. We gaan even weer een paar dagjes weg naar onze heimat. Dat vind ik eerst zo mooi. We gaan eerst weer even naar Leer. En dan gaan we even naar de supermarkt. En daarna gaan we naar je favoriete camperplek. Of naar die oren, we gaan iets weer helemaal. En dan zo alleen wat de rest van de weekend wat bus. Neem de afrit rechts naar N371 richting Smilde. Dus we houden nu op de hoogte. We gaan nu bij Smilde eraf, binnendoor naar Leer. Nou, hier staan we in het mooie Noordhorn. Vanmiddag vertrokken. Een mooi plekje. Of we beginnen in Leer of we gaan naar Noordhorn. Super mooi plek. Soms kun je er mooi in het gras zitten als het moet. Even een rondje zo over de camperplaats. Super mooi. En die hoek de containers. Hier de automaat, 5 euro, 24 uur. Nou, daar is sanitair, dus iedereen wel weten. Oké, tot de volgende keer. We zijn hier in Rheden, vlak bij Bocholt. Kilometer of 10 denk ik. Mooi plekje met een brandweerkazerne. Daar de Aldi. Perfect. De vorige keer toen we hier waren, zat hier één in. Die kwam s'avonds laat nog aan. Had het de hele dag geregend. Nou, je kan de sporen hier nog duidelijk zien natuurlijk. Die sheetjes zijn vers als een hoes, zeggen ze dan op zijn Fries. Dit is net normaal. En dan kan je wel zien. Je kan wel zien, over de hele lengte hier. Als het s'avonds regent, dan moet je hier echt niet doorheen willen rijden. Dus wij wisten dat van tevoren. En dan hebben we hem nu aan die kant gezet. Maar daar is een soort grind. En er is nog eens zo verstandig geweest, die heeft hem daar ook neergezet. Maar deze komt er denk ik nog wel weg als je hier een beetje in de droge draait. En anders zit je natuurlijk met een dikke regen, maar het blijft een paar dagen droog nu. En anders zit je hier natuurlijk zo vast als een huis. Voor die paar euro wat je hier moet betalen, verwacht je wel dat ze hier eens een keer wat grind neergooien, wat dan ook maar. In ieder geval dat je fatsoenlijk hier op en af kan rijden. Verder, prima plek. En dat is hetzelfde met de verzorgingsplek, die zit daar in de hoek. Nou, daar kom ik niet. Dan gaan we richting Leer. Uit het mooie, waar ben je eerst hier? Rheden. Goed vandaan hier, vlak bij de Aldi in Lidl. Sla linksaf naar Aanhoofdeer Kleergeviezen, neem dan de tweede weg links. De Garmin wil ons links, de Google Maps wil ons rechts. De keuze is reuze. Eerst even een stukje links, even bij de grote centrum. Sla linksaf
naar Hartstrasse, rijd dan de rotonde op. Oh, dat is Centrumroos. Neem op de rotonde de eerste afslag naar Noorderstraße. Afslag naar Noordstraße. Afslag naar Vaarding-Holterstraße. Eerste afslag naar Gronauerstraße. Dit is een mooie plekje, Papenburg.
weer op naar huis toe. We hebben weer een midweek weg geweest door het mooie Duitsland. En we zijn nu nog even in Leer. En we gaan over Weender, Bonde, zo terug over Groningen. We gaan nu over die mooie, prachtige, mooie brug.